De eerste brief van Johannes, hoofdstuk 1. Wat er van het begin af west had, wat wie jet en mijn eigen zoon hebben, wat wie ons kogen en mij de handen onroerd hebben ongaande het levenswet, dat verkondig je wie. Het leven is verschijnd en wie hebben het zoon. Wie getuigen en verhelje je van het eeuwige leven, dat bij de heid wie en us verschijnd is. Ja, wat wie zoon en jet hebben, dat verhelje wie ek on jemme. Dat jemme ek meenskip met us hebben mij. Wie hebben dan werk meenskip met de heid en met zijn zoon, Jezus Christus. Dat wie dat schreeuwen kennen, maakt het us toch alles heen het beleid. Dit is het boodschap dat wie van hem jet hebben en dat wie jemme oerbrengen. God is licht en in hem is al heel geen duisternis. Als wie zeggen dat wie meenskap met hem hebben en wie ziekje lieke goed uitspaart in het duister, dan liegen wie en doch net wat eerlijk is. Maar als wie in het licht uitspaart gene, liek als hij ek in het licht verkeert, vorm je wie een meenskap met een war, en het bloed van Jezus, zijn zoon, maakt het us rein van alle zonde. Als we zeggen dat we geen zonde hebben, verriefel je wie u zelfs en binnen net eerlijk. Als we voor uw zonden uitkomen, is hij zo trouw en rechtvaardig dat er us de zonden verjouwt en us van alle ongerechtigheid reinigt. Als we zeggen dat we net zondigen hebben, laten we hem voor een lieger teruggaan en zijn wet spreken we net. Hoofdstuk 2. Mijn bentjes, dit schreeuw ik je om je voor zondigen te bewaren. En als een al zondigt, wie hebben een die het voor us opneemt bij de heid, Jezus Christus, de rechtvaardige. Die is het die troch zijn offer us zonden uitwisket, en net alleen uses, maar ook die van de hele wereld. Hier weten wie aan dat wie hem kennen, als wie us aan zijn geboden hadden. Die zegt, ik ken hem, maar hem net aan zijn geboden had, is een lieger en geen eerlijk man. Maar die hem al aan zijn wet had, in hem komt de liefde van God weer tot zijn doel. Daar weten we aan dat we met hem verbonden binnen. Die zegt dat er met hem verbonden is, moet correctelijk terug het leven gaan als hij zelfs terug het leven gaan is. Vrienden, ik schreeuw je me geen nieuw voor, maar een oud gebod, dat je me van het begin af al gaan hebben. Dat oude gebod is het wet dat je me jet hebben. Dochs is het ook weer een nieuw gebod dat ik je me schreeuw. Het geldt voor hem en voor jemme, want het juster gaat voorbij en het echte licht schijnt al. Die zegt dat er in het licht is en doch zijn broer haat het, zit nog altijd in het juster. Die zijn broer leef had, bloed in het licht en stroffeljen is er met hem net bij. Maar die zijn broer haat het, is in het juster. Hij rent in het juster en weet net water bedarret. Want het juster had hem blind maken. Ik schreeuw je me bentjes, want de zonden binnen je me verjoen om hem. Ik schreeuw je me heiten, want je me kennen hem die er al van het begin af west had. Ik schreeuw je me jong feinten, want je me hebben de kwade verslaan. Ik heb je me schreeuwen, bentjes, want je me kennen de heid. Ik heb je me schreeuwen heiten, want je me kennen hem die er al van het begin af west had. Ik heb jemme schreeuwen, jong feinten, want jemme binnen sterk, en het wet van God bloed in jemme. Jemme hebben de kwade verslaan. Have de wraad en de dingen van de wraad net leef. Als een de wraad leef had, is de liefde van de heid net in hem. Want al wat in de wraad is al te menselijk begeren, en het begeren van de eigen, en het grut gaan op juns bezit, komt net uit de heid, maar uit de wraad voort. De wraad gaat voorbij en haar begeren ek, maar die Gods wil docht, bloedt in eeuwigheid. Mensjes, het is de laatste uren.
Jemme hebben er wel van jet dat er een antichristus komen moet. Nou al binnen der verskate sokke antichristussen opstaan. Daar weten we aan dat het de laatste uren is. Ze binnen uit us vermidden wij komen. Ze jetten likwijls net bij us. Als ze bij us jet hienen, wienen ze wel bij us blijven. Maar het moest duidelijk worden dat net één van haren bij us jet. Jemme hebben echt de salving van de Hille gekregen, dat jemme hebben daar alle jaren weet van. Ik heb jemme net schreeuwen omdat jemme de waarheid net kennen zoenen, maar juist omdat jemme die al kennen. En omdat geen enkel de legen wat mij de waarheid te krijgen had. Waar oors is de leger als dit ons strijd dat Jezus de Christus is. Dat is de antichristus die heid en zoon afweest. Elk die de zoon afweest, had echt geen baan met de heid. Die hem voor de zoon uitspreekt, had echt een baan met de heid. Blijf jemme bij wat jemme van het begin af jet hebben. Als jemme blijft bij wat jemme van het begin af jet hebben, zullen jemme zelfs de baan met de zoon en de heid bewaren. Dit is wat de heid u zelfs tas zijn had. Het eeuwige leven. Ik heb jemme dit schreeuwen met het eer op harren die jemme op het doel brengen willen. En jemme, de salving die jemme van hem krijgen hebben, blijft op jemme. Jemme hebben geen verlet van een oren leraar. Maar likos zijn salving jemme oor alles beleert, zo is het echt weer en geen legen. En likos die het jemme leert had, bewaar je de baan met hem. Nou dan, bentjes, bewaar je de baan met hem, dat we vrijmoedigheid hebben met je en us net voor hem oer hoe het is komen als er komt. Je weten dat er rechtvaardig is. Dan moet je me echt begrijpen dat elk die docht wat recht is, zijn ben is. Hartstik 3. Sjogres aan hoe grote leefde de heid aan us beweest had, dat wie zijn ben jette maaien. En wie binnen het ek. Dat de vrouw us net begrijpt, komt omdat die hem ek net begrepen had. Vrienden, nou al binnen wie ben van God. En het is nog een geheim voor us wat wie worden zullen. Wie weten dat wie, als er verschijnt, hem gelijk wezen zullen, want wie zullen hem zien, lijk als er is. Elk die zo op hem hoopt, maakt het hem zelfs rein, lijk als hij ook rein is. Elk die zonde docht, vergrijpt hem aan Gods wet, want zonde is vergrijpt zijn wet. Jemme weten ook wel dat hij verschijnt is om de zonden wij te nemen. Zelfs is er vrij van zonde. Elk die aan hem vasthoudt, zondigt het net. Elk die zondigt, had hem net schoen en net kennen leert. Bentjes, liet geen een jemme op het doel brengen. Die docht wat recht is rechtvaardig, lijk als hij rechtvaardig is. Maar die de zonde docht, is een ben van de duivel, want de duivel zondigt het van het begin af. Daarom krijgt is de Zoon van God verschijnd, om het werk van de duivel te vernietigen. Elk die zijn oorsprong in God had, docht geen zonde, want het ziet van God blijft in hem. Hij kan het zondigen, omdat er in God zijn oorsprong had. Daar kan men de ben van God en de ben van de duivel aan uitenwaar. Elk die net docht wat recht is geen ben van God. En liekemin wat zijn broer net leef had. Want dit is het boodschap dat jemme van het begin af jet hebben, dat we een waar leef hebben zullen. We mij net wezen lik als Kain, die een ben van de kwade wie en zijn broer vermoordde. En waarom vermoordde er hem? Omdat zijn dieren verkeerd wien, en die van zijn broer rechtvaardig. Het moet jemme geen nijdwaan broren als de meesken jemme haatje. We weten dat wie uit de deur wij oergien binnen naar het leven ta, omdat we de broren leef hebben. Die het net leef had, is nog altijd in het deur. Elk die zijn broer haatet, is een moordner. En jemme weten dat in een moordner het eeuwige leven net bloeien kan. Zo hebben we leerd wat leefde is.
troch dat Jezus zijn leven voor us wijjoen had. Ek wie hebben de plicht us leven voor de broren wij te jaan. Als een meisje een goed bestaan had en zocht dat zijn broer der tegen krap bizit en hij loopt hem daar niet van aan, wanneer het Gods leefde dan nog wel in hem. Bentjes, let us net leef hebben mij woorden, mij de moele, maar echt mij de die. Daar zullen we aan weten dat we bij de waarheid jaren en dan mij we voor God us hert te rest brengen. Ja, als us hert us veroordeelt, God is meer als us hert en hij begrijpt alles. Vrienden, als us hert us net veroordeelt, kunnen we vrijmoedig tot God komen. En wat we hem maar vragen, krijgen we van hem, omdat we us aan zijn geboden houden en doen wat hij graag wil. Dit is zijn gebod, dat we aan zijn Zoon Jezus Christus leven zullen en een waar leef hebben, lik als hij us opdroegen had. Die hem aan zijn geboden houdt, blijft met hem verbonden en God met hem. Daar weten we aan dat er met us verbonden blijft, aan de geest die er us joen had. Hartstikke fjouwer. Vrienden, leeuw net elke geest, maar heeft je de geesten of ze wel van God komen. Want ganse bere profeten binnen de wraad in tijn. Hier kennen je de geest van God aan. Alle geest die mij stemt dat Jezus Christus als een meisje van vlees en bloed op aarde komen is, komt van God. Maar alle geest die Jezus net als zodanig erkennen wil, komt net van God. Het is de geest van de antichristus, die het jemme van jet hebben dat er komen zal, en die is nou al in de wraad. Jemme jere bij God, bentjes, en jemme hebben die sabere profeten verslaan, want de geest die in jemme wennet, is sterker als die van de wraad. Zij jere bij de wraad, daarom praten ze, zat de wraad dat docht, en daarom harket de wraad naar haren. Wie jere bij God, die God ken, harket naar us. Die net bij God jet, harket net naar us. Daar kennen we de geest van de waarheid en de geest van de dwaling aan uitenwaar. Vrienden, laat u ze maar leef hebben, want de leefde komt van God. Elk die het leef had, is een ben van God en ken God. Die het net leef had, ken God net, want God is leefde. Daarin is Gods leefde onder us aan het licht komen, dat er zijn eenling zoon in een wraad stuurt had, dat wie troch hem het leven vinden zonen. Daar besteedt de leefde in, net dat wie God leef aan hebben, maar dat hij us leef had, en zijn zoon stuurt had, om troch zijn offer us zonden uit te wisken. Vrienden, als God us zal leef aan had, dan is het us plicht ek een ware leef te hebben. Net één had God ooit schoen. Als we een ware leef hebben, blijft God in us en zijn leefde is in us tot zijn doel komen. Daar weten we aan dat we met hem verbonden blijven en hij met us, dat er us van zijn geest joen had. We hebben het schoen en getuigen daarvan dat de heid de zoon stuurt had als redder van de wraad. Die mij stemt dat Jezus de Zoon van God is, God blijft met hem verbonden en hij met God. We kennen en leven de leefde die God voor ons had. God is leefde, en die de leefde bewaart, blijft met God verbonden en God met hem. Hierin komt bij ons de leefde tot zijn doel dat we vrijmoedigheid hebben de dijs van het oordeel. Want like als Christus zal leven wie ek in deze wraad. In een leefde besteedt geen bangens. Nee, de volslaine leefde verdruwt bangens. Want bang wezen had te krijgen met straf. En die bang is net volslijn in een leefde. Laat us leef hebben, omdat hij us eerst leef aan had. Die zei dat er God leef had en like goed dochs zijn broer haat het, dat is een lieger. Want die zijn broer die er schoon had net leef had, kan God die er net schoon had echt nooit leef hebben. Dit gebod hebben we van hem. Die God leef had,
moet ik zijn broer lief hebben. Hoofdstuk 5. Elk die leert dat Jezus de Messias is een ben van God. En elk die de heid lief had ik zijn ben lief. Hier weten we aan dat we de ben van God lief hebben, als we God lief hebben, en naar zijn geboden libje. Want dit is de liefde te God, dat we ons aan zijn geboden houden. En zijn geboden binnen net zwier, want al wat in God zijn oorsprong vindt, oorwint de wraad. Hier oorwinnen we de wraad mij ons leeuwen. Waar oors is het die de wraad oorwint, als die leeuwt dat Jezus de Zoon van God is. Hij is het die komen is door wetter en bloed, Jezus Christus. Net enkel mijn wetter, nee, mijn wetter en bloed. En de geest is het die getuigt, want de geest is de waarheid. Want er binnen tweeën die getuigen, de geest en het wetter en het bloed. En die tweeën komen mij waar overeen. Als we het getuigenis van mensen al aannemen, het getuigenis van God waagt nog zwider. Want dat is het getuigenis dat God joen had over zijn Zoon. Die ene Zoon van God leeuwt, had dat getuigenis in hemzelf. Die God net leeuwt, liet hem voor een lieger teruggaan, omdat er net leeuwt had in het getuigenis dat God over zijn Zoon joen had. En hier komt dat getuigenis op del. God had us eeuwig leven joen, en dat leven is in zijn Zoon. Die de Zoon had het leven. Die de Zoon net had het leven net. Deze brief heb ik jemmer schreeuwen, dat jemmer weten zullen dat jemmer eeuwig leven hebben. Jemmer die leeuwen in de naam van de Zoon van God. Dit is de vrijmoedigheid die we hebben voor God oer. Dat hij naar ons harket, als we hem wat vragen dat in overeenstemming is met zijn wil. Als we weten dat er naar ons harket, werd we hem maar om vragen, weten we ook dat we krijgen zullen, werd we hem om vragen hebben. Als een zijn broer een zonde dwaans zocht, die net tot de deur viert, zal er voor hem bidden, en God zal hem het leven schenken. Te weten, haren die een zonde dogen, die net tot de deur viert. Er is ook een zonde die tot de deur viert. Ik zeg net dat er in dat geval bidden moet. Alle ongerechtigheid is zonde, maar er is ook zonde die net tot de deur viert. Wie weten dat geen enkel ben van God zondigt? Nee, de Zoon van God bewaart hem daarvoor, en de kwade had geen vet op hem. Wie weten dat wie ben van God binnen, en dat de hele wraad in de macht van de kwade leidt. Wie weten ook dat de Zoon van God komen is, en us het vermogen joen had om de echte God te kennen. Wie binnen verboen met die echte God in zijn Zoon, Jezus Christus. Dat is de echte God. Dat is eeuwig leven. Bentjes, neem je hem te wacht voor de aargoden.